Vlinier wie snits de sensatie van het jaar. Toch in de finale Sliedrecht dat uiterste te dwingen. Datzelfde Sliedrecht zit nou 4 boppen on, maar daarachter strijden Weert en Snits om het tweede plak. En dat mag je restig een verrassing nemen. Nee, ik had niet verwacht. Ik had dat Alterno en Pilpoes samen met ons om plek 3, 4, 5 streden. En Pilpoes die komt nog wel terug hoor. Alterno is echt ver weggezakt. En wij zijn stabiel gebleven ten opzichte van vorig jaar. Nou dus de strijd tussen de nummer 2 Weert en Snits. En de toesploeg pakt de eerste set. Deze smash gaat uit. En staat 24-20 voor de Snitsers. Maar daarna jouwen de Snitsers het eigenlijk fot. Weert is beter en rint vrij eenvoudig uit. Neemt zelfs een 2-1 voorsprong in sets. Maar 24-18 en 24-17 winnen ze de tweede en de derde set. De Snitsers knokken haar liekwols goed weer om. Ont 8-8 gaat het liek op in de vierde set. Maar daarna rint Snits uit naar een aardig grutte vastsprong en hier krijgen ze een setpoint. Staan is 24-18. Roos van Wijnen. Goeie service van Roos van Wijnen. Hier vangt Nienke oud op. De setup en de smash van Monique Volkers. En daar gaat Weert alle moeite mee. En dus gaat de vierde set maar 24-18 naar de Snitsers. En dus in elk geval 1 punt in de nummer 2. Maar ze willen zelfs 2 punten houden in deze wedstrijd. Deze opslag gaat in die laatste set uit. En zo komt Weert al op een matchpoint. 14 over te staan. De Snitsers knokken wol. Doch er alles om te verzorgen dat ze misschien wel de tweede plak innemen kunnen. Want ja, bij winst pakken ze dus dat tweede plak. Hier de smash van Roos van Wijnen. Weg goed opvang, terug Weert. Het blok. Krijgt net. Dan de smash. Weg goed opvang achterin. En weer Roos van Wijnen. Misschien nou dan. Ja, nee, krijgt net. En Weert weer om. En die slaat de bal boeten. En dus nog altijd in de race, de Snitsers. Nog 12 matchpoints oer. Matamalta. De setup van de Snitsers. Ja, en daar kan Matamalta net bij. Dus wint Weert uiteindelijk deze wedstrijd. 15-12. En blijven de Snitsers op een derde plak staan. Weer spannende wedstrijd voor het publiek, denk ik. Heel aardig om naar de Sjen. Dat hoop ik wel. En ik hoorde van mijn ouders al dat het heel leuk was. Dus. Ja, dat leeft wat dat betreft wel echt weer. Hè? Dan merk je dat ik volleybal in Snits. Ja, zeker. Want er zit heel veel publiek op de tribunes en dat is hartstikke leuk. Ja, ik ben wel, omdat we de eerste set zo goed starten. Dat in die tweede set jammer genoeg niet door kunnen zetten. En dan wordt de concentratie, focus iets minder. Houden we ons niet helemaal meer aan de opdrachten. En gelukkig komt het wel weer terug. Halverwege derde set, vierde set. Ja, en dan is het een loterij, die vijfde set. En dan is het jammer dat wij hem net verliezen. Netjes in het verlies gaat het goed met de Snitsers. En dat valt ook de boenscoach op. Zij is naast Klaske Sikkers nou ook Nienke Oud selecteerd voor het Nederlandse team. Ja, het is niet met de speelsters zelf, de internationals, maar met een groepje van 10 meiden of zo. En die trainen dan op Papendal op maandag. En dat zijn een soort wintertrainingen. En Klaske Sikkers speelt daar ook bij. Hoe genoeg? Ja, ik mag maar 2 keer meedoen, geloof ik. Of tenminste, eerst 2 keer en daarna misschien vaker, hoop ik. Ja, toch een teken dat het goed gaat, blijkbaar. Ja, dat is toch leuk. Dat is een hele eer.